Ik maak gewoon geluidjes. Het is weer tijd voor een bullshit vlog. Er is helemaal niemand. Niemand van de Game Kings, iedereen is weg. Alleen ik ben er nog. Dat mogen we ook allemaal niet filmen. Er zijn echt allemaal toffe dingen bij. Is voor First Look. Dus dat mag niet gezien worden. Toen dacht ik van ja, we moeten dan hemelsnaam gaan doen. We kunnen het hebben natuurlijk over onze vis. Ik weet niet of dit nou Windows of Google of Android was. We hebben er nog één over. De andere is helaas dood, maar al een tijdje geleden. Toen wist ik van, we hebben hier nog wat leuke dingen om te laten zien. Althans, waar misschien iets leuks bij kan zitten. Ten eerste verzamelt David al zijn credentials. Kijk maar. Waar die allemaal geweest is, de E3. Even kijken hoor. Dit is Gamescom. Kun je nagaan. Hè? Dit is ook E3, dus dat is een ander jaar weer. Free t-shirt. Personal dancing. Partijen betalen dus voor dat dit in je... Die wordt dan in je accreditatie ge... Persona 5. Swag. Take your photo with the hero of Persona 5 and get a special bonus. Die betalen dus duizenden euro's voor. Dat al die mensen dus... Die draag je dan hier. En David is zo gek om die shit dus te laten zien. Blijkbaar een jaar later... Hebben ze deze game genomen. Ik weet niet wat dat dan is. Who's your teddy? Bonus swag. Oh, ook swag. Nou, allemaal swag. Anyway, daar gaat het niet om. Het gaat om deze la. Deze la. Hier zit er namelijk in. Al die games die we krijgen. En nou is het zo. Als je in deze bak terechtkomt. Dat betekent dat je eigenlijk een scheidgame gemaakt hebt. Want dit zijn de games die niemand wil hebben. Dus eigenlijk alle goede games die binnenkomen, die liggen hier. Die liggen meestal bij Shelly. En dan als raven roven we die allemaal weg. Komen altijd een aantal exemplaren. Een aantal Game Kings kunnen ze dan meenemen. Die gaan ze thuis spelen. Maar als echt niemand ze wil, dan komen ze hier terecht. Bijvoorbeeld, een absolute klassieker. Blob 2. Aanradertje. Ongelooflijk. Blob 2. Dit is een topper natuurlijk. Wat hebben we hier nog meer? Ook een hele goeie. Heb ik helemaal kapot gespeeld. Kinect Training. Toen de Kinect nog echt heel tof was. En dit is dan voor 3 jaar en ouder. En dan moet je dus inderdaad, zie ik hier, best wel pittige oefeningen doen. En dan denk ik van, een kind van 3. Ik weet het niet, ik heb zelf geen kinderen. Maar een kind van 3 is volgens mij zo. Zoiets. Die zie ik dan weer niet push-ups doen en squats en dat soort dingen allemaal. Dus, whatever. Wat hebben we hier nog meer? Dat is wel leuk, een beetje het grazen er. Dit is natuurlijk ook een klassieker, hè. Tron Evolution. Dit heeft echt serieus, je kan het zien denk ik. Dit heeft nooit iemand aangeraakt. Dit ligt dan gewoon hier en zelfs de stagiaires halen hier een neus voor op. Ah, ook een topper. Kinect Disneyland, jawel. Zit gewoon nog echt helemaal in het zieletje. Kinect Disneyland. Ja, zelfs de kinderen van de Game Kings wil je dit niet aandoen. Natuurlijk ook een hele goede game is de Williams Pinball Classics. Ja, dat is natuurlijk een game die je... Call of Duty Black Ops 3. Je wil gewoon de Williams... You'd be crazy not to grab this. Nou ja, 91% bij Gaming Age. Heeft iemand ooit gehoord van de website Gaming Age? Daar heeft hij 91% gekregen. Dat is waarschijnlijk van de maker van de game zelf, die website. Kan niet anders. Wat hebben we hier? Nog meer Kinect. Kinect games zijn heel populair hier. Kinect, Joy and Ride. Kijk ook even naar dit ontzettend vrolijke gezin. Hij is aan het rijden en die vader die echt zo blij met zijn kind. Oh mijn zoon, wat kan je dat goed. Kotsen altijd op al die gezag. Het zijn altijd hier ook van die happy families. Weet je? De vader hier, de moeder daar. Noem maar één gezin waarbij zowel de vader als de moeder thuis is om met de kinderen te spelen. Dat bestaat niet meer. Ik bedoel, die kinderen zitten sowieso tot een uur of 8 in de crash. Of weet ik veel, in de overblijf. En dan komt die pa en die ma thuis en dan worden ze naar bed gestopt en dan... Maar dit dus, dat je samen met je ouders een game speelt, waarbij papa en mama ook nog blij met elkaar zijn, komt gewoon niet voor. Onzin. Wat hebben we hier nog meer? Ah, Battle versus Chess. Zit ook gewoon nog... Kijk, je ziet al gewoon dat dit gewoon niet oké is. Dat, ik weet niet, ik heb er altijd wel een soort van blik voor. Van deze game, die koopt je oma dan voor je. Dan zegt hij, kijk, ik heb een cadeau. En dan zeg je, nee ma... Battlefield, niet Battle versus Chess. Oh, sorry, ik heb het bonnetje niet meer. Ja, dan zit je dus vast aan die game. Wat hebben we hier nog meer? Nou, er zitten ook best nog wel aardige games bij hoor. Ik bedoel, er zit hier FIFA 17. FIFA 7 zit gewoon nog, van de Xbox, zit gewoon nog in het hoesje.
Ja, dit was ook een toppertje. Ja, dat is ook een toppertje. Lips. Kijk, ook hier weer, hè. Die gezellige familie. Met elkaar gewoon lekker aan het spelen. Wat zit er allemaal? Ik kan het bijna niet meer lezen, jongens. The Look of Love van ABC. Dat zijn wel echt toppers. Duran Duran, Rio. Knijten de buiten, man. Ik zou het nog niet eens bij die vis erin gooien. Dit, ook een topper. Fighters Uncaged. Dan zie je gewoon al, gaat het niet worden. Dit is fucking nog van Ubisoft ook. Over het algemeen, no controller needed. Ook dit is weer met de Kinect. Wat hebben ze het geprobeerd met die Kinect en wat is het gewoon ontzettend geflopt. Even kijken, dit is dan wel een game waarvan ik denk, die vond ik helemaal niet zo slecht. Brink. Vond ik best een leuke game, is ook echt gruwelijk geflopt. Van Bethesda. Brink. Echt, serieus. Mocht je nog een 360 hebben, probeer het eens. En zo kan ik wel even doorgaan. Ook een van de slechtere games uit de FIFA-serie. De PlayStation 2 van FIFA. Je ziet het, je herkent hem bijna niet. Maar dit was Arjen Robben met haar. Toen hij nog niet bij het minste en geringste grasprietje al geblesseerd raakte. Germany 2006. Ik weet niet, volgens mij hebben we daar ook niet heel goed gepresteerd. Kijken hoor, of het nog slechter kan dan dit. Het zou best kunnen hoor. Oh kijk. Wow. Wat hebben we hier allemaal? Hier hebben we ook allemaal nog mooie boeken. Ik weet niet wat dit allemaal is hoor, maar het ziet er allemaal heel eng uit. Ik kom hier nooit. Maar dit was, hier zat Jelle altijd. Dus Jelle had misschien van die kunstige boekjes hier. Maar hier hebben we dan ja, de PSP. Oh jeetje, de PlayStation Vita. Toppers als God's Eater Burst. Japans million selling series. Nou, in Japan ja, hier niet. Want niemand wilde dit hebben. God's Eater Burst. Wat een titel. Wat heb je hier noemen? The Fat Princess Fistful of Cake. Dat klinkt echt als hele slechte porno, maar ja, het bestaat toch echt. Fat Princess Fistful of Cake. We hebben er zelfs twee van. Deze is ook een toppertje natuurlijk. De iPad en de Friends. Ja, leuk toch. Voor de PlayStation 3. Met de Move. Die dildo met het balletje erop. Ongelooflijk. Ja, zo zie je dan maar gewoon weer. Hier heb je ook echt... Dit is volgens mij... Oh, dit is Brûlé. Medieval Moves. Carnival Island. Move Mind Benders. Jesus Christ. Generator Rex. Agent of Providence. Ik bedoel, als je een game maakt, geef het dan ook niet zo'n titel. Fucking hell, dan kan je het dan maar beter Battlezone noemen of dat soort dingen. Maar ja, als je dit dan zo ziet, kijk, we bespreken natuurlijk gewoon echt... deze was trouwens voor Dennis vroeger, de UFC trainer. Ook nooit uitgepakt. Anyway, dat er ook best wel gewoon veel slechte games uitkomen. Alleen ja, die behandelen we vaak nooit. En ja, die komen dan in dit soort laadjes terecht. En ik ben bang, als we over 10 jaar weer een GamePix Extra doen, dat ze er nog in liggen. Dus... de befaamde lade of death noem ik het eigenlijk. Van kom je hierin als game, is niet goed voor je.